Hey, hallo. Dit is inmiddels de eerste dag na de chemokuur. Die dag die is vrij soepeltjes verlopen. Niet dat ik door het huis heen ren, maar de echte klachten, zoals het de afgelopen keren allemaal is gegaan, beginnen pas echt maandag bij mij. Je krijgt behoorlijk wat medicijnen mee om tegen je misselijkheid. Die wordt ook met het infuus tijdens de chemo ingespoten. Maar je krijgt het ook mee naar huis. Bijvoorbeeld dexamethason. Daar start je de dag voor de kuur mee. En je gaat 5 dagen door. Daar krijg je een beetje een opgejaagd gevoel van. Je krijgt er een rode toet van. Daardoor kun je ook wat minder goed slapen. En daar heb ik dan wat slaappillen voor. En niet dat dat altijd helpt, maar ik slik ze wel. Voor de misselijkheid krijg je ook Ement. Die Ement die begin je te slikken op de dag van de kuur. En die slik je 3 dagen. Is de misselijkheid nou behoorlijk, dan heb je ook nog Prepram zo nodig. Die slik ik wel. De eerste 2 kuren niet. Maar de laatste 2 heb ik ze wel geslikt, omdat mijn misselijkheid toch wel wat sterk was. Zo ook pantoprazol. En dat is voor maagzuur. Ik had de derde kuur flink wat last van maagzuur. Met de vierde kuur heb ik prantosol gekregen en pantoprazol. En dat helpt goed. Heb ik helemaal geen last gehad van maagzuur. De dag na de kuur krijg ik ook Neulasta. Dat is een spuit. Die spuit die wordt 's ochtends gebracht door de koerier. En de eerste keer is er een verpleegkundige voor geweest. Die heeft mij geleerd hoe ik hem zelf kan zetten. En inmiddels, vanaf de tweede kuur, zet ik zelf de spuit. Die moet je 24 uur na de kuur moet je die zetten. Dus een klein naaldje, goed te doen. Maar daar kan ook een verpleegkundige komen om je te helpen. Want ik begrijp ook wel dat dat voor sommigen wel vervelend is. Je krijgt ook antibiotica. Ik heb de eerste kuur en de tweede kuur een andere gehad, omdat ik behoorlijk last had van dunne ontlasting. En daar word je enorm slap van. En toen heeft de oncoloog besloten om de antibiotica gewoon te skippen. En ik voel me goed, dus daar houden we erin. Omdat ik me behoorlijk kan opfokken. Vanaf maandag heb ik ook oxazepam zo nodig, dat ik me rustig hou, want daar word je alleen maar ellendiger van. Dus dit zijn de medicijnen die ik voorgeschreven heb gekregen van het ziekenhuis. Daarnaast zijn er toch wat middeltjes die je helpen voor de ongemakken. Wat ik zeker iedereen zal aanraden, is om Imodium uit voorzorg in je huis neer te leggen. Bij mij is het voorgekomen dat ik 's avonds enorm aan de diarree kwam. Daar word je heel slap van, daar word je ook niet goed van. Ik ben zelfs flauw gevallen. Dan bel je naar de spoedeisende hulp en die beginnen meteen met Imodium op te noemen. Maar ja, als de supermarkten en de drogisterijen dicht zijn, dan moet je toch naar het ziekenhuis om Imodium te halen. Dus het is handig om het gewoon even in huis te leggen. En ik zou zeggen, doe de smeltabletten. Misschien heb jij het niet nodig, maar uit voorzorg zou ik het doen. Dan heb je heel erg veel last van het aantasten van je slijmvlies. Een allerbeste middel is 4 keer per dag poetsen. En ik poets ook mijn tong. Ik poets mijn gehemelte. Ik poets de binnenkant van mijn lippen. En dat stimuleert toch wel en geeft een fris gevoel in je mond. En sinds ik dat doe, heb ik ook minder last van aften. Ik heb ook een mondgel dat verfrist, dat helpt, dat geeft gewoon een goed gevoel. Een spray, die spray die neem ik mee en die doe ik een paar keer per dag gebruik. Lipbalsem, erg belangrijk, want je hebt gewoon een droge mond. En als je dan echt aften hebt, dan heb ik de Aftamet. Helpt gewoon heel goed. Net zoals je een droge
droge lippen krijgt, wordt je huid ontzettend droog, je voeten. Je moet ze echt gaan verzorgen, want de vellen komen er gewoon langs hangen. En dat is ook van je gezicht. Bij mij is het toch extra erg, want ik heb een droge huid van mezelf. Dus ik heb een extra vette dagcrème. Een nachtcrème, die gebruik ik gewoon een paar keer per dag. En die helpt gewoon heel goed. Maar dat zal ik je gewoon even voor laten lichten wat het beste bij je huidtype past. Ik ben een enorme fan van rituals. En daar heb ik mijn heel pakket verzorgingsspullen van. Dat is hele vette handcrème. Een paar keer per dag. Want de huid is gewoon ontzettend droog. Zo ook voetencrème. Heel fijn. En ik ben een enorme. Ik badder heel graag. Daar word ik gewoon heel ontspannen van. Maar daar droogt je huid natuurlijk ook ontzettend van. Dus ik heb een badolie die heel vet is. Maar ik heb ook badschuim, want het is gewoon ook lekker om een keer lekker te badschuimen. Maar die heb ik dus ook voor rituals. En die mijn huid goed verzorgt. Als ook de huidbotter. En daar smeer ik me gewoon flink mee in. En ik moet zeggen, dat komt toch mijn huid wel ten goede. Heb nog één middeltje. Mijn HB die zakt heel erg. En heel veel mensen zweren bij pleegzuster bloedwijn. Dus dat drink ik nu iedere avond. Het is lekker. En er zit ook wat valeriaan in. Dus maakt je rustig. Ik denk, baat het niet, dan schaadt het niet. Nou, dit is mijn heel palet aan middeltjes. Ik hoop dat jullie er wat aan hebben. Als degene die ook met dit te maken heeft. En dit haalt mij deze 3 weken weer door alles heen. Houdoe!